Hey, welke school zit je in? OB Esterweide. OB Esterweide? Ja. Waar zit die school? In Oudloon. In Oudloon, oké. En hoe is dat? Kelly. Kelly, wat een mooie naam. En Do dan? Emma. Emma. Oké, Emma en Kelly. Als wij nou rieders worden, hè? Ja. Waar dream je hem dan van om naar dat te rijden? Waar zou je nou heel graag naar dat willen? Maakt het niet uit waar het is? Doe zei het maar, ik ried erin. Denk jij maar. Nee, ik weet niks. Ja, je weet het al wel. Stel nou voor, op vakantie, waar zoen dan of een droomreis of wat dan ook, maar waar zoen je hem dan naar dat willen? Naar Snoepjesland. Naar Snoepjesland? Ja. En waarom dan naar Snoepjesland? Omdat de snoepjes lekker zijn. Ja, dat is weer. Maar had er nou net een oorplaak bij van zei van, oh, dat is ook heel graag in willen. Misschien dat je zo zei van, oh, daar kom hier, dan wil ik naar een heel mooi land en wil ik daarheen. Naar de Noordpool. Naar de Noordpool. Oh, dat liep me ook wel wat. Maar waarom naar de Noordpool? Omdat het daar heel lekker koud is en er zijn allemaal pinguïns. Pinguïns. Bist u ook gek op pinguïns? Een beetje. Oké. En als er nou de president van de Vrouwenwijze zoest, hè? En dan zoest een speech horen met, dan zoest onder de hele wereld wat vertellen willen. En dan zoest dan beginnen wij, hallo wereld. Wat zoest dan nou dan zeggen? We weten niet veel. Jullie weten niet veel. Nou, ik vind pinguïns al hartstikke leuk. Ik vind Snoepjesland hartstikke leuk. Maar zoek dan ik mij naar Snoepjesland en Pinguïnland, de Noordpool. Ja hoor. Ja? Maar nou, Snoepjesland, hè? Ja. Maar alleen nog maar omdat snoepjes lekker binnen worsten naar Snoepjesland. Ja. En omdat het me leuk lijkt. Omdat het je leuk lijkt. Ja. Gezellig. Ja, Ja, dat zijn de bomen gemaakt van lollipoppen. Ja, en stel je voor dat er mensen zijn van snoep gemaakt. Gummiberen. Gummibeer. Ja. Rode gummiberen. Ja, dat is wel mooi. Maar misschien ben er ook wel heksen. Krijg eens in het sprookje. Het zou kunnen. Heksen bestaan niet. Nee, dat is weer. Nou, Snoepjesland ook niet. dan sluiten we samen. Hey, we gaan gewoon naar Snoepjesland. Ja. Ja.